Rust. Rust. Altijd al heb ik dit willen doen in een keer. Zeker nog een hele keer. Ik heb er nog van. Ja, oh, net ook dat keer gedaan. Ja, want dit stekt de crisis dus als ze Ierlid is. Ja, dat moesten ze allemaal doen. Ja, ja. Eigenlijk als eerlijk op de helze is het stek lopen. Oké. Goh, en van wie is hij eigenlijk? Dus een mijn schoonvader. Oké. Chic weer. En? Oh, dat is ook traditie. Ja. Zo ook het hebben. Nou, zou ik ook gaan doen. Nou, in dat geval. Nee, dank je. Ja, alsjeblieft. Kijk. Oh, leuk. We vallen echt met de kont in de boter nou, hè. Want dat is een stukje Brookzitterse traditie. De koning, die heeft zich zondag tot koning geschoten. Ja. Zeg ik dat goed? Ja. En die gaan ze dan op kermis dinsdag gaan ze dat halen. Maandag ook al, hè? Maandag en dinsdag, hè. Maandag en dinsdag. 3 dagen lopen. Komen ze er iedere dag halen? Ja. Aan de Oostring hoor. Ja, we hebben nog heel eens gebracht, want die wordt de weg niet meer. Is dat wel eens nodig dan? Dat ze de koning naar Hoesten moeten brengen? Af en toe wel, joh. Ja? En wie zit dat met deze? Linkse. Noord dat geen brood goed. Ja? Nou woont hij ook op een afstand van de café, dat kan ze kroepen. Hè. Een blinde kan dat kroepen. Eigenlijk wel, ja. 11 cafés. Vroeger eigenlijk 11 cafés. Vroeger had het maar eigenlijk ook 3 dagen. En hoeveel cafés zijn er nu nog? 2. 2. Oké. En een gemeenschapssoort. Ja, laten we vooral niet de voetbalkantine. ook genoemd werden. Ja. Wie had de koning? Loop maar naar binnen. Martin Kellen. Martin, Ja, kom nee, maar naar ja. binnen. Dan komt ze 1 keer per jaar. Nou ja, toevallig op dit moment komt ze in Brookzittert. Net op zo'n moment. Geluk moest van hebben. Goedemiddag samen. Goedemiddag. Kijk toch, het zilverhetrum. Luna. Of een keer om. Ja, halt even ook alvast, want... Nee, maar dat een keer om, dan moet zo. Kijk. Mag ik ook Jazeker. van harte feliciteren, Dank u wel. Martin. Ah, mijn vrouw, Anja. Anja. Hi. Hoi. Ja, we kwamen hier Brookzittert binnen gereden. En zo is boete bij de café. Oh, En toen zei ze van, we gaan dadelijk het koningspaar halen. ja. Wat gaat er dadelijk gebeuren? Ja, we gaan de koningin gaan voor presenteren door het dorp. En Dus- de lui weten dat. Ja, dat is traditie Ja. in Brookzittert. Ja. Elk jaar wordt de koning geschoten en dan wordt de koningin gepresenteerd. Vertel nog jullie even over zondag het scheten. Wanneer kreeg ze een beetje in de peiling van... Ja, dat is heel moeilijk. Ja, dat weet ze nooit meer afvult, hè. Nee, maar hij stond op keeper. Nee. Nee? Nog een paar puntjes vast. Ja, en ik ga hem net op de goede plek en dan kwam we naar beneden. En wat denkt ze dan? Yes, heb hem. Ja, toch? Ja. Ja, Ja. niet zo van, oh nee. Nee, dat- ik ben er zoals je al moet weten. Sorry? Ik ben er zoals je al moet weten. En nu dit jaar heb ik hem. Dus de worst er echt op het azen. Ja. Ja. En dan komt het toes, of was ze erbij? Waar de bie? Oké. Was ze net zo blij? Nee. Ieder jaar denk ik, ha, gelukkig gaat er om niet. Gunt ze hem niet? Ja, maar De ganse palaver eromheen. ja, Ja? dat. Doe stijs lever heen. Ja. Ja? Ja. Achter een sterke man stiert ook een sterke vrouw meestal. hè? Ja. Maar ja, nu heb ik hem afgeschoten, moet ik ook metlopen. Hè. Ja, dan moesten wie noemen ze dat? De gifbeker leeg drinken, Ja. door de zore appel inbieten. Ja. Ja. Maar, paracetamolletje iedere ochtend? Nee, dat is niet nodig. Nee? Ik doe het rustig aan. Oké. Je moet maar 3 dagen. Dus moest toch een beetje de gulden middenweg zoeken. Juist. Oeh, dat zit... En, ik zei net boete tegen die man van de chatterie. Ik zeg van...
het is groepafstand, hè? Van de Ja. café. Ja. En ze brengen dich toe zoals het nodig is. Ja, dat doen ze hier ook, want dat brengen ze mij nu zo. Ja. Ja, En met de- de grote chaterie, ja. Ja. En dan moet hij zeker de frietpannen gaan. En, Nee, die nee, gaan nee. er allemaal weg, want dan gaan ze zich omkleden en dan kennen ze naar de café. Oké. Nou, dat Oh, dus het is niet... Dus na de officiële plichtplegingen, dan werd ze hier naartoe gebracht. Ja, En met dan de pas chaterie. naar de café. Nou, en daarna kan ze omkleden of douchen wat ze wil. En dan gaat ze dan naar de café weer. Ja. Nou kennen we allemaal de voorbeelden van vrouwen die nog steeds voor hun mens de boterhammen doen smeren voordat hij gaat werken. Dat wil ik niet van die weten, Anja. Maar moest ik dat nou allemaal poetsen, dat zilver? Of... Nee, ik heb gezegd, de poetsen maar fijn zelf. Oh, Ger kun je niet meer, dan poetsen ook maar zelf. Ja, al gedaan? Ja, de moet dat. Oké. Ja, moet ze anders. Ja, nee. Dat is zo aan het kijken. Ja. Ik ben niet zo goed toe in die tradities van... hoe ze alle ins en outs van de tradities en zo, dus de vogel afschoot? Ja, want tevoren hebben ze een vergadering. En dan zijn er ook verplichtingen aan. Oké. Dus ze moesten hier feest metlopen, bondjesfeest en oorla's, zetelaf. Dat is best ja, die verplichtingen moesten die toch aan voldoen. En hoe lang draait ze al mee bij de chaterie? Ik meen, die gaat van 15 jaar. 15 jaar. Ongeveer. Zet alles af. Ik weet het natuurlijk ook, maar plus minus 15 jaar. Hij moet nou mee naar boete, hè? Ja, dan laten we je ook nog weer even terug naar de normale zaken en binnen de regels, want ik zoek boete nog in mijn stond, dit wil ik ook nog even aan de tand veulen. Want deze zijn ik normaal gesproken, zijn niet één keer per jaar op het grootste feestje wat ze hier hebben in Sittard dan, hè? Ik had hem eerst gar niet herkend. Want er zit tegenwoordig ook al in de gemeenteraad. Ja, fijn joh. Ja. Dat is mooi. Ja. Hoeveel pasje is het wel niet? Oh, een hoop. Een hele hoop. Ja, met zo'n kop moet ze ook veel pasjes hebben om een te nemen, om geen passen te krijgen. Hè. Maar de woont ook echt hier in het dorp, hè? Ja, woont ze ook gewoon struitje wier midden in het dorp. Kijk. 50 jaar. Bist je lid Ja, van de chaterie? ik ben er alleen in 60 gek. Dus je moet kijken naar. Ja, over Christen ook weer wat een dikkere kop. En wie langer dat ze op de chaterie is. Maar moest dat van pap? Nee, dat moest nemen, dat zou in de familie doen. Dat Ja. waren familietradities. Dat waren familie Deteren, familie Smeets, familie Jutten, familie Eerle. En dan als ze dan die wien altijd zo, die hangen we niet, die worden chiquer. Ja. De horen van de bieren. Dan Ja. zaten we allemaal bij, ja, echt de Jutten-familie. Pap van mij is keizer geweest. En vanaf 79 keizer geworden. Dat is nu lekker op kerkje. En dan gewoon echt de Jutten, man, de ganse familie wordt Maar Jutten. keizer blieft ze dan voor altijd, hè? Tot in de nieuwe kump. Tot in de nieuwe kump, dan moest ze dat afgeven. Maar in Pruisen zeggen ze, wens ze ooit wereldmeester best Ja, geweest, ja, blieft best ze een dat voor kans. de rest van die leven, Dat is hè? hier eigenlijk nog voor na het hebben. Dat is wel helemaal verschrikkelijk. Wanneer ben je koning geweest? Oh, dat is lang geleden. Ik ben ook koning geweest, dat is lang. Maar daar ben je wel een keer geweest? Ja, ik ben een keer koning geweest. Oké. Op de schoot is nog op een houten blok toen in de tijd. Dat wordt een huis. Toen zitten ze allemaal op platen en met kogelvangers en zo. Ja, dat is geen trein meer. Maar dan Dus, komen we elkaar ieder jaar tegen op het Oktoberfeest, hè? Ook zo'n leuk feestje hier Ja, ja. in Groot Sittard, zullen we maar Ja, zeggen. ja. Wie leuk is dit? In Dit is geweldig. Brook Sittard. De traditie is geweldig. Door in ouderen Iran. doorgaan. Dat is weer ouder en neer. We pakken een en allemaal een 4, 5 dagen vrij. En het smorgens ook, wie voor het s'avonds uit de koe komen. Maar dat is het 3 uur, ze zaten naar beneden, maar het smorgens ook allemaal in de mes en ook allemaal minder de kerkje. En dat zijn wel fijn dingen, dat hebben ze gehad van, dat moeten we wel doen. En dan wordt er bij dicht nog een hapje gegeten. Ja, dat is zondagmorgen om 7 uur, dan zitten ze bij mij even een hapje te eten tot 9 uur. Dan moeten we de klokken loeren, dan moeten we gauw maken van wij zoals we de mes nemen. En dan gaat dat 3 dagen door. Hè. Nou mocht ik even mij marcheren. Waar gaat het nou naartoe? We gaan nu via de Rijksweg richting Glen. Moet je toch even kijken of ik gemeente hoe is het ook nu zo. Het is ook nog een beetje kennen ze misschien nog af. Dat weet ze. Maar we gaan nu even een rondje maken hier en dan pakken we een buurtje met. Waar we ook gesteunende leden hebben. Dus nu wat donateurs graag kopen en zo. Ja. Het extra rondje, dan gaan we de volgende koek.